tweeën? Ja. Waar is tweeën? Door. Oh, door. En hoe lang woont je al hier in Genuwen? Nog ganse leven? Ja. Ja? Ja. Nog altijd leuk? Ja. Ja? Maar hier stonden mensen tenminste nog boete. Waar is het nou te doen hier in de buurt? Nee. Overal. Ja. Ja? Ja. Dames! Ja, mijn kinderen ligt al. Ja? Ja, van onderweg. Huurt je bij jij? Nee, ja, wie is een collega? Wat ziet je doen dan? Werk je? Dan deed dat zo'n plat rijden, hè? Ja, dat moet je niet hebben. Maar geen woont heen niet. Ik doe niet. Geen woont heen. Ja. Nou hadden we net, waren we al aan de overkant. En die meneer die op nummer 2 woont, Ja. die kent je dan ook. Jazeker, ja. Want ja, als we het over Venlo Noord, als het over Genuwen is, en ja, ik kom hier zelf ook uit de buurt. Als ze door Genuwen reist, dan is de kans groot dat ze die meneer Suus Ja, hebben. klopt. Die houdt van mij ook altijd alles keurig in de gaten, dus daar ben ik heel blij mee. Is het is een soort van waakhond. Ja, ja. Gij ziet, en waar woont gij dan? Ja, ik woon nou ook op de Hoogweg, een stuk verderop. Oké, ook in een nieuwbouw. Nee, een huis uit 1929. Och, wat leuk. Heel leuk. Dus dan woont je eigenlijk in 2 verschillende werelden, maar toch ook alweer samen. Ja, klopt. Het is een echt arbeidershuisje waar ik in woon. En hoe lang woont je er al? 5 jaar. Naar volle tevredenheid. Zeker. Het is een fantastische buurt Genuwen. Ja, maf is dat, hè? Want ja, ik bleef me erover verwonderen dat vroeger was het het lelijke eendje van Venlo. En tegenwoordig gaan er ook weer mensen van, met alle respect, de jongere generatie, die vestigen zich weer hier in de buurt. Ja. Heb je er van tevoren niet over na moeten denken? Ja. Nee, ja, ik niet. Ik vond het gewoon een heel erg leuk huis. Wat is de charme van het hoes dan? Nou, oud, klein. Ja, Want je Heel ziet erg niet leuk. met vul, met veer. met veer. Kindjes erbij, Ja, wie al zien ze? 13 en 17. Ja, die leeft hier, die komen mee bekend voor. Welk merk? Jonge meentje? Allebei. Oh, kunnen we elkaar de hand schudden? Oh, nou, geluksvogel. Ja, insgelijks hè. Uh-huh. En hoe zit het met de puberteit en zo? Nou, dat is heel erg leuk. Gezellig. Ja, Nee, dat gaat heel goed. ja, Ja, kunnen ze zo lekker van zich afbieten hè? en ook houden kunnen ze zich ook. Pardon? Houden, Oh, zo. Je hebt er allemaal bij. ja. Maar dan houd je wel terug. Nee, niet meer, elkaar. Oh, en dan moet man ertussen vliegen. Nee, dat ook niet. Zo van lot ze maar goed razen. Ja, En zolang ze maar niet in het ziekenhuis terechtkomen. zo is het. Maar het zien wel leven kindjes toch ook? Heel erg lief. Ja? Ja, ik hou er heel veel van. Goed zo. En zie je ook van nog? Ik denk het wel. Nee, dat weet ik zeker. Zeggen ze dat ook wel eens? Zeker, ja. Ja, behalve alleen op moederdag. Nou, dakker. Vooral de zoon die zit al, mam, ik haal van dich. Dat werd ze toch, hè? Ik zeg, ja, ik weet het. Ja, maar dan smelt ze toch? Ja, ja. En de oudste, is dat een jong of een meisje? Nee, de oudste is een beetje. Die, Ik vind dat eigenlijk wel stoer van de zoon van 13. Ja, Dat hij dat tegen mam zegt. ja. Dus u zit eigenlijk meer iets voor de mekjes vinden om zo wat tegen mam te zeggen. Nou, nee, dat denk ik niet. En mevrouw erlangs, Ja, heb je ook kindjes? ik heb er 3. Ja, die zijn wat jonger. Ik heb de ene van 8, 6 en 4. En jong, meertje jong. Dus ik heb ook van alles wel. Ja. 8, 6, 4. Nou, ik denk dat is denk ik een totaal ander huishouden dan van
Ja, klopt. van de buurvrouw. Ja, Nou even op het dakterras, want dat is nog echt, daar zien ze iets minder zelfstandig, dus dat zien nog te troepen, joh. dat zien achter troepen, joh. Ik moet vanmiddag weer naar de zwemles en dan dat soort dingen die, ja. Oh jee. Ja. Snelcursus of gewoon? Nee, gewoon lekker langzaamaan. Ja, dat zit ook goed hier. Oké. En wat zien nog meer de leuke dingen die je samen doet? Wie samen of Nou, in het gezin. in het gezin. Nou, we maken veel muziek. De oudste van ons zit bij Fortissimo nu, dat doet drummen. En we zien heel veel boeten. Gewoon lekker samen, ik doe met de oudste ook samen rennen. Dan gaan we het Zwart water. het zwarte water, dat soort dingen hier. Ja, lekker boeten actief zien, dat vinden we heerlijk. En dat zien eigenlijk wel belangrijke dingen die je aan die kinderen meegeven. Ja. Ook, hè? Ja, vind ik Maar, ook. ja, dingen samen doen. Ja. En waar kent je elkaar nou van? We werken allebei bij de gemeente, Horst en de Maas. Ja, En dan wonen in Venlo. en we wonen even, ja, tuurlijk. Ziet je allebei Venlose meisjes dan? Ik niet. Ik ook niet. Vertel, mevrouw aan de kant met de blonde lokken, Ja. waar komt zich oorspronkelijk vandaan? Ja, ik noem me altijd Noord-Limburgse. Ik ben geboren in Tegelen, in de eerste 10 jaar op een Ruiver gewoond. En Op een Ruiver? Op een Ruiver, Ja. ja. Ik heb in Vlierik gewoond en ja, we hadden een blauwe maandag en in Stijl. En daar nog het langste. En daarna ben ik met mijn man hier samen gewoond vanaf 2001 al op tour geweest. Dat klinkt als een levensvol van immers van Takken. Maar die wisten zeker niet. Ik ben 37. Mijn god zeg, is er een bepaalde verklaring voor waarom ze zoveel gezworven is? Ja, dan moest ik eerst aan mijn elders vragen. En mijn elders hebben een eigen zaak gehad op een Ruiver. Ja. En die hebben ze op een gegeven moment weggedaan. Ze hebben ze uitgekocht, zien ze door de gemeente geworden. En toen zien ze verhuisd naar Blierik. En daar zien ze uit elkaar gegaan, dus toen zien we weer verhuisd. En toen is mijn mam zich gaan settelen in Stijl en daar ben ik mee meegegaan. Oké. En vervolgens ben ik met mijn man gaan wonen in Venlo, omdat het gewoon lekker doen bij het station was. We hebben veel gereisd altijd voor het werk. En ja, toen zijn we hier gekomen. Ja, sinds 2004 wonen we al hier. En daarvoor in een flatje bij de Hoegeweeg Kranenveld. En daar is het Venlo's was heel goed bevallen. Ja. En wie oud worstig, wie die elders uit elkaar gingen, Een jaar of 10 ongeveer. Ja, dat zal toch best wel impact hebben gehad? ja zeker. Als gezin werden ook uit elkaar gerukt. Dat was het vervelendste eigenlijk. Want mijn broer is bij mijn vader gaan wonen en mijn zus en ik bij mijn man. En dat is wat mij de meeste impact heeft gemaakt van het uit elkaar gaan. Ja. Dus dat was geen rimpelloze scheiding? Nee, dat was geen rimpelloze scheiding. Had je wel nog contact met die elders? Ja, zeker. Ja, mijn vader is er inmiddels niet meer. Maar ik heb wel nog altijd gewoon goed contact met haar gehad. Ja. Dus Ja. het is uiteindelijk is het wel tussen Dick en die elders is het wel goed gekomen? Zeker, ja. Ja, en mijn elders onderling ook, ja. Want die zien eigenlijk vlak daarna, die gewoon al goed in gesprek met elkaar geweest. En bijvoorbeeld wie trouwden of met verjaardagen, dan kostte ze gewoon even een. En mijn vader, dat was kapper vroeger, daar had mijn stiefvader gewoon een keer de haar geknipt, dus er was niks. En die had dat overleefd? Ja, die leven nog steeds, ja zeker. Nee, maar dat is toch mooi hè, dat uiteindelijk als ze met elkaar in gesprek gaan, met open vizier, dan kunnen ze heel veel dingen wel goed komen. Ja, zeker, ja. Oké, dus die is eigenlijk we zullen maar zeggen, de globetrotter binnen Noord-Limburg. Ja. Heb je ook zoveel adressen gehad, buurvrouw? Echt hoor. Echt hoor. Vertel. Ik heb tot mijn 17e in Velden gewoond. En dan is het eigenlijk wel al in Genue, want dat was toen een beetje kapelke van Genue. Toen ben ik naar Maastricht gegaan om te studeren. Toen nog Sittard. Naar Israël ben ik toen geweest, heb ik in een kibbutz gezeten. Daarna ben ik in Utrecht gaan studeren. Van daaruit ben ik weer terug naar Venlo gegaan voor te gaan werken bij een adviesbureau. Van daaruit naar Tsjechië heb ik 2 jaar gewoond. Toen mijn jongste dochter 1 was, mijn enige dochter ook. En toen weer terug naar Venlo. Wauw. Wat heb je in Tsjechië gedaan?
Toen was ik fulltime moeder. En de vriend die ik toen had, die werkte bij OC. En voor OC zijn we door 2 jaar gaan wonen. Hoe was dat? Wonen in Tsjechië? Ja, ik vond het heel erg leuk. Toen, dat is inmiddels 16 jaar geleden, toen was het communisme al best wel lang weg, maar nog wel heel goed merkbaar. Dus het contact met de mensen die er woonden, dat was best wel moeilijk. Ook de taalbarrière was toen wel een probleem. Maar ik heb het er wel ontzettend leuk gehad. Heel veel van het land gezien en ook heel veel bezoek gehad van mensen, van vrienden en familie. Ja, dat was echt heel erg leuk. En wie oud was ze toen ze in de kibbutz in Israël zoiets? Toen was ik 19. Dat is nog een... daar moest ze nog 10 wegen in het leven vinden als ze 19 is. Ja. Althans, de meeste jongeren. De indruk die mensen hebben van kibbutz, dat is een beetje... Ja, een beetje flower power hippie-achtig. De leeft in een bepaalde woongemeenschap. Ja. Was dat ook zo? Hè? Ja, dat was zo. Maar daar had ze wel heel erg het verschil tussen de mensen die er gewoon altijd woonden en de vrijwilligers. Er waren een groep van, ik denk, 30 vrijwilligers. En er waren allemaal jonge mensen uit Zweden, Engeland, Amerika en Nederland. Ja, en dat was gewoon echt ontzettend tof. Dat gewoon met die vrijwilligers samen deze gewoon, ja, met de meus een paar uur per dag werken. Maar daarneven was het gewoon, zeg maar, 3 maanden feest dat ik toch geweest ben. Maar echt heel erg leuk. En feesten in een kibbutz in Israël, wie gaat dat? Ja, we hadden natuurlijk heel weinig geld. Dus we dronken wodka gemixt met ranja. En Doen ze nog steeds even volgens mij. ja, dat dronken we dan veel. En als we dan geld hadden, dan hadden we echte cola. Maar en, ja, we gingen gewoon eten in de eetzaal. En er was een zwembad, dan gingen we zwemmen. En we maakten uitstapjes. Ik ben met 3 meisjes die ik toen heb leren kennen, zijn we een week naar Egypte gegaan met zo'n busje. Ja, dat was gewoon echt heel erg leuk. Klinkt bijna als een film. Nou ja, dat waren het niet, maar Een road movie. het was wel super tof. Maar Ja. dus, volgens mij zit je behalve collega's ook wel vriendinnen. Of is dat een groot woord? Het zou wel kunnen. zou- zien. Het zou kunnen. Het zou Ja. zomaar kunnen.